El región está sumamente efectivo. Frans Timmermans es un miembro de la Tweede Kamer, es el líder del partido PvdA GroenLinks y tiene una probabilidad muy grande que el señor Timmermans es un líder del gobierno nuevo de Holanda y seguro es parte del gobierno y eso hace que el región que nosotros tenemos en AUE está una delantera arriba a conversación con nosotros después que la elección pasa el día 29 de octubre. Para nós é muito importante que nós tenhamos a oportunidade aqui para falar com o Sr. Timmermans sobre no momento que começa a apresentar a ideia no Termpang na partido nós temos a oportunidade também para pensar e reflexionar para assim possivelmente ter um programa de governação e depois que a governação vai firmar nós podemos chegar aqui na Holanda para lograr acordo para Aruba. A reação é muito positiva a ideia que nós apresentamos e essa é nós muito entusiasmados com o hecho que nós estamos aqui e que nós estamos logrando também para cada vez que nós recebemos conversação planta pensamento positivo para a relação do reino e especialmente para Aruba. Ik vind het heel fijn om minister-president Eenman weer te ontmoeten. We hebben in het verleden veel samengewerkt. Ik ben altijd onder de indruk van zijn creativiteit en zijn manier om te proberen nieuwe dingen voor Aruba te bereiken. Nou ja, kijk, op Aruba en in de regio is toerisme is ook afhankelijk van een goede infrastructuur, maar ook van een gezonde natuur, ook van het beschermen van kwetsbare natuur. En ik ben onder de indruk van de plannen die op dat vlak worden gemaakt. En het is in ons alle belang van het hele Koninkrijk dat soort plannen ook zeg maar als voorbeeld kunnen dienen voor andere eilanden in de regio en voor de wijdere regio. Aruba heeft dat in het verleden wel vaker kunnen laten zien. Ik kan me nog goed herinneren dat Aruba een van de eerste eilanden was die ook in de energietransitie investeerde. Dat is in de regio nu, heeft dat een hele hoge vlucht genomen. Dus in die zin denk ik dat we die samenwerking ook voor de wijdere regio in de Cariben mooi vorm kunnen geven.